Johannes Augustinus zijn die voornamen. En dat heeft te maken met deze harmonie. Want Augustinus, non Guus, dan kwam in de Peter. Vandaar dat ik deze naam heb gekregen. Daar ben ik nog immer heel erg groot op. Het heb ik ook bijzonder veel genoegen om samen met de adjudant hier. Ja, ze zijn er allemaal. Dus de grootste kapel vandaag. Mogen u gaan aankondigen de Hofkapel Sint Augustinus. Goed.
Your festningspolka. Nick, Max, go.
dankjewel. We gaan even naar de jury. Not My Sweet Lord. Ja, is er nog ruimte voor een nummer? Nog. Oh, wat een geweldig optreden is. Dat zijn wel een zaken kieken. Wie het met de punten gaat, maar dat waren de aandacht zeker waard. Ja, we gaan beginnen met... Nog ze door nog één nummer. En dan gaat de prins wit zeggen. Die moet jong. Een nummer met. Ik geloof dat de zon weer gaat. Vooral rijden we door. Vooral rijden we door. Rijden. En dat is de laatste. Alle mensen. En deze kent u allemaal.
Dankjewel. Augustine Kapel. We kijken naar de jury. My Sweet Lord. Nou, dan gaan we Wij have the results. nog even Geleide jury. Schaapkoper een 7. Schaapkoper een 7. Zwaarkoper ook een 7. Zwaarkoper ook een 7. Slagwerk 7,5. Slagwerk 7,5. Muzikale Morgen heb ik niet gefilmd. een 8. Muzikant een 8. Loterieën ook een 8. Klatterieën ook een 8. En dan geven we voor de dames geven we ook een 8. De dames ook een 8. Ik wil niet even op u zeggen dat ik de jury nog moet getellen weer kampioen van geleidingen. En we geven nu al tot 5 minuten de uitslag. Ja.